truckrun. Jaren geleden is het idee ontstaan bij Daalzicht in Koningslust om de bewoners een onvergetelijke dag te bieden door lekker mee te rijden in de truck. Nou, je ziet wat er gebeurt. De vrachtwagens komen hier allemaal voorbij. En het is steen en steenkoud. Het is min 4 graden, maar iedereen trotseert de kou om deze vrachtwagens te kunnen zien.